Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die via de livestream met ons verbonden zijn. Het is nieuw, dus we zijn aan het experimenteren, dus of alles goed komt, dat is weer wat anders. Maar het wordt in ieder geval opgenomen, hebben ze me verteld op de kamer.
Speciaal welkom voor de mensen die hier vandaag komen om erbij te zijn, die mensen die wij gedenken die ons zijn voorgegaan. De bloemen uit de kerk die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Ottoline van de Zee Volkersma. Zij heeft deze week een operatie aan haar been gehad. De collecte die is na afloop van de dienst bij de uitgang. En de diaconiecollecte is bestemd voor het project Omzien naar mensen binnen en buiten de kerk. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Lector is vandaag Janke van der Velde. Organist is Menzo Ron. En de dwarsfluit die wordt bespeeld door Rianne Stellenberg. En een gelegenheidskoor zal vandaag de liederen zingen. Voorganger is Dominique Hekma en ons inlogslied is Psalm 91a, de versen 1, 2 en 3. En we luisteren hierna indien mogelijk staan. En dan wensen we u een gezegende dienst.
Wij mogen elkaar bemoedigen met de oude woorden uit de Bijbel. Dat de Schepper onze helper is. Die trouw is tot in eeuwigheid. En die ons niet loslaat. En in naam van die God mogen wij elkaar groeten. Met genade en vrede van God. Van onze Heer Jezus Christus in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, hier zijn wij vanmorgen bij elkaar. Op deze laatste zondag van het kerkelijk jaar. Volgende week begint Advent, voorbereiding van het kerstfeest, de geboorte van Jezus. Dan gaan we een nieuw jaar in met de Heer. En nu de laatste zondag van het kerkelijk jaar. We kijken terug. We denken aan wat er gebeurd is. We denken aan de mensen die zijn overleden en die wij nu missen. Maar met wie wij ook verbonden blijven. En we kijken vooruit naar de tijd die komt. Heel ver vooruit op de weg die God met ons gaat. En vandaag lezen we een verhaal. Jullie kunnen dat verhaal op een schilderij voor jullie die te zien zijn. Over Jacob die een droom heeft. En dan is er niet alleen de verbinding tussen het verleden en de toekomst, maar ook tussen hemel en aarde. Jullie zien een ladder met engelen die op en neer gaan. En daar zal het vandaag over gaan. Het verleden, de toekomst, de hemel en de aarde. We willen nu aan het begin van deze dienst samen bidden. Liefdevolle God, dank u wel dat u ons hier samenbrengt. Dank u wel dat wij ons verbonden mogen voelen met onze geliefden, met mensen thuis, met al uw mensen, kinderen in deze wereld. En dat wij mogen vertrouwen dat ons bestaan in uw liefdevolle handen is. Zo komen wij bij u. Met alles waar wij dankbaar voor zijn. Met alle mooie herinneringen. Met alle mooie dingen die we beleven. En ook met alle vragen en pijn. Met alle gemis en alleen zijn. Hier voor elkaar spreken wij het uit en wij brengen het bij u. In het vertrouwen dat u daaromheen bent en het licht op onze weg wilt zijn. Wees zo bij ons in dit uur dat wij mogen ervaren dat u in ons bent en om ons heen. In Jezus' naam. Amen. Voordat wij nu zo meteen uit de Bijbel gaan lezen, zingen wij een lied om de geest, dat wij open zijn om de woorden te ontvangen. Veni Sancte Spiritus.
Isaac en Rebecca. En de paken en bergvissers van Abraham en Sarah. En nu gaat het verhaal over Jacob. En hij had grote ruzie met Esau. Esau had grote ruzie met Jacob, omdat Jacob op een slimme manier het eerste geboorterecht, de zegen van zijn vader, had gepakt. En Jacob gaat op de vlucht. En dan gaan we horen wat daarna gebeurt. En nadat we de Bijbellezing hebben gehoord, dan horen we de muziek van André Rieu, Nearer my God to thee. Nader mijn God tot u. En dat bezingt het verhaal van Jacob, alsof hij het zelf waren, die daar op de vlucht zijn en een droom hebben. Nader mijn God tot u. We gaan luisteren naar het verhaal van Jacob. Hoort dan nu het woord van de Heer. We lezen uit het Oude Testament, Genesis 28, vers 10 tot 22. Jacob viel dus met Seba en ging op weg naar Garen. Op zijn tocht kwam hij bij een plaats waar hij bleef overnachten, omdat de zon was ondergegaan. Hij pakte een van de stenen die daar lagen, legde die onder zijn hoofd en ging op die plaats liggen slapen. Toen kreeg hij een droom. Hij zag een ladder die op de aarde stond en helemaal tot de hemel reikte. En daarlangs zag hij Gods engelen omhoog gaan en afdalen. Ook zag hij de Heer bij zich staan en die zei: ik ben de Heer, de God van je voorvader Abraham en de God van Isaac. Het land waarop je nu ligt te slapen, zal ik aan jou en aan je nakomelingen geven. Je zult zoveel nakomelingen krijgen als het stof op de aarde is. Je gebied zal zich uitbreiden naar het westen en het oosten, naar het noorden en het zuiden. Alle volken op aarde zullen wensen zo gezegend te worden als jij en je nakomelingen. Ikzelf sta je terzijde. Ik zal je overal beschermen, waar je ook heen gaat. En ik zal je naar dit land terugbrengen. Ik zal je niet alleen laten, totdat ik gedaan heb wat ik je heb beloofd. Toen werd Jacob wakker. Dit is zeker, zei hij. Op deze plaats is de Heer aanwezig. Dat besefte ik niet. Eerbied vervulde hem. Wat een ontzagwekkende plaats is dit, zei hij. Dit is niets anders dan het huis van God. Dit moet de poort van de hemel zijn. De volgende morgen vroeg zette Jacob de steen die hij als hoofdsteun had gebruikt rechtop en wijde hem door er olie over uit te gieten. Hij gaf de plaats die naam Bethel. Vroeger heette het daar Lus. Daarna legde hij een gelofte af. Als God mij terzijde staat en mij op deze reis beschermt, als hij me brood te eten geeft en kleren aan mijn lichaam, en als ik veilig terugkom bij mijn verwanten, dan zal de Heer mijn God zijn. Deze steen die ik gewijd heb, zal dan een huis van God worden. En ik beloof dat ik dan een 10e deel zal afstaan van alles wat u mij geeft. Luister nu naar de muziek van André Rieu.
gemeente van onze Heer Jezus Christus. Ik ben op een boerderij opgegroeid en wij hadden vroeger een Jacobsladder thuis. En misschien weten jullie dat ook wel. Dat was zo'n apparaat, een transporteur. En daar ging hooi mee naar boven, weet je wel. Dan hooi of maar stro op de zolder of op de gollen. Een Jacobsladder. Eventueel kon je ook naar beneden. Kun je de spullen naar beneden leggen. En dat is niks anders dan de Jacobsladder uit dit verhaal. En dit is een ladder tussen hemel en aarde en engelen die op en neer gaan in plaats van hooi. Eerst even terug naar Jacob en Esau. Ze hadden ruzie. Want ja, in die tijd was het zo dat de vader die kon de zegen meegeven aan de kinderen. En de oudste die kreeg een speciale zegen mee dat hij geluk in het leven zou ontvangen. En Esau was de oudste van de tweeling, Esau en Jacob. Maar op een slimme manier had Jacob die zegen ontfutseld aan zijn vader. En toen Esau dat merkte, was hij woedend. En Jacob was bang voor die woede en hij sloeg op de vlucht. En dan zegt zijn moeder, ga maar naar je oom Laban, die Garen. En dat doet Jacob. En op dat moment zijn we aangeland, dus dat hij op weg gaat naar Garen. Zo gaat het met die twee broers. En dan denk ik, ach, we hoeven niet zo heel ver om ons heen te kijken, of misschien in ons eigen leven, waar je die brokstukken ziet. Dat het niet goed gaat tussen mensen. Dat er problemen zijn, en vragen, en ruzie, en verlangen, en teleurstelling. En allemaal moeilijke dingen. Ja, en dan is de logische reactie van mensen op de vlucht gaan, veilig inkomen zoeken. Uiteindelijk, na dit verhaal, dan zal Jacob terugkeren en Esau weer ontmoeten. Dat is een spannend moment. Want uiteindelijk komen we er niet met dat vluchten. Maar gaat het erom dat wij weer tot werkelijke ontmoeting kunnen komen. Werkelijke ontmoeting met God, met elkaar en met onszelf. Dat we alles aan kunnen zien in ons leven. Maar nu is Jacob op de vlucht geslagen en daar ligt hij in zijn eentje in de nacht. Zijn hoofd op een steen. Verder niks. En dan krijgt hij een droom. En in de droom een ontmoeting met God. Via die Jacobsladder. Engelen die op en neer gaan. En God die daarbij is. God, ja, wie is God? Het grote geheim. Waar de Bijbel dingen over zegt. Waar mensen uit allerlei godsdiensten, of niet godsdiensten, iets over zeggen. Maar dat grote geheim van ons bestaan, dat we voelen dat er iets is wat ons draagt, dat er iets is wat ons kracht geeft, wat ons vasthoudt. Daar in die droom heeft Jacob een ontmoeting met dat geheim. Dan gaan er engelen op en neer. Op het schilderij zien jullie de lichtende gestalte. Er is natuurlijk veel door mensen overwogen. Ja, wat zijn die engelen nou aan het doen daar op en neer op de Jacobsladder? Ik noem twee gedachten die daarover zijn geweest. Als voorbeeld. Als mooie voorbeelden. Eén die zegt, wat die engelen doen is dat ze de zorgen van Jacob, de zorgen van ons mensen, de moeite en de pijn mee naar boven nemen, naar God. En dat ze het licht
en de genade en de liefde van God mee naar beneden nemen voor Jacob en voor ons mensen. Verbinding tussen hemel en aarde. Onze pijn die meegenomen wordt door de engelen in de handen van God. En de goedheid van God die door de engelen bij ons wordt gebracht. Er is ook een oude uitleg van Joodse rabbijnen en die zegt dat die engelen aan het doen zijn is dat ze naar Jacob kijken, dat mensje wat daar gevlucht en wel daar op de grond ligt. En dat ze dan naar boven gaan, naar God. Denkend aan het scheppingsverhaal waarin gezegd wordt dat alle mensen naar het beeld van God zijn gemaakt. En dat ze daarbij God kijken van, is dit werkelijk Jacob? Het beeld van God? Ja, het is echt. Dan gaan ze weer naar beneden. Ja, kijk. Daar is Jacob, beeld van God. Ook een verbinding tussen hemel en aarde. Dat wij allemaal naar het beeld van God geschapen zijn. Om goed te zijn. Om vol van licht en liefde te zijn. Engelen die op en neer gaan. En God, dat geheim dat erbij is. En dat de zegen meegeeft aan Jacob. Jacob, ik zal je grond en een land geven om te wonen. Ik zal jou een familie geven. Ik zal jou veiligheid geven. Ik zal jou beschermen. Ik zal bij je blijven. Dat is de belofte van God. Ik zal er zijn voor jou. En in jou zal ik alle mensen, kinderen zegenen. Dat zegt God tegen Jacob. En dan wordt Jacob wakker. En hij is onder de indruk van deze droom. Het geheim was hier. Dit is een ontzagwekkende plek. God is hier. Dit is een huis van God. In het Hebreeuws is dat Bet-El. Bet-El. Bethel. Huis van God. En wat Jacob dan doet is dat hij als het ware een kerkje bouwt. Hij zet een steen recht op en zalft die. En dan doet hij ook een belofte en die is eigenlijk heel grappig. De belofte is van, we hebben het net kunnen horen, als God mij ter zijde staat. En als hij mij op deze reis beschermt. En als hij enzovoort voor mij zorgt. Dan beloof ik dat ik een 10e deel zal afstaan van alles wat ik heb. Eigenlijk wel grappig, hè? Zo gaat het bij mensen. Ja, dan willen we wel wat geven. Dat zijn voorwaarden, hè? Dan wil ik wel. Maar dat staat tegenover de onvoorwaardelijke liefde van God. God zegt niet, als jij maar goed leeft, of als jij maar dit, of als jij maar dat, dan zal ik jou liefde geven. God zegt, jij bent mijn schepping. Jij bent mijn mensenkind. Ik hou van jou. Ik zal jou altijd op handen dragen. Ik zal altijd bij je zijn. Onvoorwaardelijk. Dat is het verhaal van Jacob. Zo'n mensenkind op de vlucht. En die droom van die engelen die op en neer gaan. En God die zegt, ik zal jou ruimte geven. En familie. En zegen. En Jacob die zegt, ja, als. En God die zegt, ik houd van jou. Voor op de liturgie heb ik de woorden gezet van God is liefde. Als je in de liefde blijft, dan blijf je in God. En God blijft in jou. Dat zijn hele mooie woorden.
koorden die hebben geklonken toen in 1836 deze kerk was afgebrand en nieuw gebouwd en opnieuw geopend. God is liefde. Als je in de liefde blijft, dan blijf je in God. En God blijft in jou. En nu zijn we hier. Allemaal met ons eigen leven. Met al het mooie dat we meedragen. Met al het moeilijke wat we meedragen. Misschien op de vlucht zoals Jacob, wij kleine mensen. En dan mogen wij ook even proeven van dat huis van God. Waar die engelen op en neer gaan. En waar God ook tegen ons zegt. Ik zal je ruimte geven. Ik zal je familie, mensen om je heen geven. Ik zal bij je zijn. Ik ben er voor jou. En zo mogen wij ons vandaag ook laten troosten. Dat wij een lichtje aansteken voor de mensen die wij gedenken. Dat er lichtjes van Gods goedheid in ons bestaan aangestoken mogen worden. En dat we zo elkaar kunnen herinneren, er is liefde die ons draagt, die ons vasthoudt en die ons met God en met elkaar verbindt. Ik hoop dat wij zo met elkaar voort mogen gaan in verbondenheid, in liefde. Amen. Laten wij een moment stil zijn om te overwegen van onszelf.
Als straks de naam genoemd wordt, dan mag de familie naar voren komen om een kaars aan te steken en om een roos neer te zetten in de vaas op de tafel. De diakenen zullen jullie daarbij assisteren. Ik wil jullie vragen, we hebben net even gezegd dat je dan even je mondkapje weer voordoet. Dat zijn van die dingen die op dit moment even moeten. Voordat wij de kaars aan gaan steken, luisteren we naar de tekst en luisteren we naar de muziek straks. Met eerbied gedenken wij hen die gestorven zijn. Wij danken voor hun leven. Voor wie zij waren, voor ons en voor de wereld. Mens waren zij. Schepping naar het beeld van de eeuwige. Met droefheid gedenken wij hen die gestorven zijn. Hen te moeten missen is zwaar. Onvervangbaar blijven zij. Deze speciale mensen. Mens waren zij te midden van ons. Met liefde gedenken wij hen die gestorven zijn. Wij mogen hen geborgen weten. In handen van eeuwige liefde. Begin en einde. Dragende grond. God die tranen droogt en leven geeft.
oudste dan. Wij joggen ze net. Maar ze willen dichtbij. Nog altijd. Ze willen wist. Ze steren dus naar. Wij willen nu de namen gaan noemen van de mensen die we gedenken willen. Ja, en graag om naar voren te komen. Wij noemen de naam van Wietske van der Heide de Boer. Lid dus leergang, omdat hij dus eerst leergang had. Wij noemen de naam van Jan Nieuwsta. Verdrietig om wat net meer is en neer wij wijzen zijn. Maar dankbaar voor wat hier en altijd blijven zijn. Wij noemen de naam van Paulus de Bruin. Ik neem je bij je rechterhand en zeg je, wees niet bang, ik zal je helpen.
Wij noemen de naam van Dirk Riepma. Het mooie van herinneringen is dat niemand ze van je af kan nemen, want ze blijven voor altijd in je hart. Wij noemen de naam van Robert Rijkma. Change will come, plans undone. Anticipate it and then act. Don't run. Accept the tide of change, or it will drag you under. Don't rail against a life of change. Embrace a life of wonder. We gedenken Nino de Snow. De Heer is je wachter. De Heer houdt de wacht over je gaan en je komen, van nu tot in eeuwigheid. En Teun steekt de kaars aan voor Nino de Snow, omdat het voor zijn moeder nog te moeilijk was om hier aanwezig te zijn. We gedenken Geertruida Boek de Koning. Alleen de liefde kent jouw stem, heeft toegang tot jouw naam. En zij alleen bewaart de ziel, geheim van jouw bestaan.
nu vanwege de corona niet mogelijk. Er zijn gisteravond al wel een heel aantal mensen in de kerk geweest en hebben een lichtje aangestoken. En die branden nu ook. En wij voelen ons ook met hen verbonden. Straks bij de uitgang mogen jullie een lichtje achter van de tafel meenemen om thuis nog aan te steken. En nu steken wij nog 1 kaars aan voor alle mensen die wij in ons hart meedragen. Wij willen u samen danken en bidden. Eeuwige, liefdevolle God, wij danken u voor dit samen zijn in de ruimte van uw liefde. Wij danken u voor het licht dat mag schijnen in ons midden. Wij danken u voor de verbondenheid met zoveel mensen. In het verleden en nu. Mensen overal vandaan. Mensen dichtbij. In leven en in sterren. Wij zijn en wij blijven verbonden in de ruimte van uw licht en liefde. Zo bidden wij voor elkaar en voor alle mensen om ons heen. Om kracht, om troost, een weg om te gaan. Het
Het weten dat wij gedragen worden en gedragen blijven. Het weten dat er engelen op en neer gaan en ons verbinden met u. Dat u bij ons bent en zegt, ik houd van jou. Ik geef je ruimte. Ik draag je. Zo bidden wij voor elkaar en voor deze wijde wereld. Met alle mooie dingen die er zijn waar we van kunnen genieten. En met ook alle vragen en zorgen die er zijn. Alle alleen zijn en ziekte en gemis. Alle onvrede en onrecht. Heer, wij bidden u voor de mensen die ziek zijn. Vandaag noemen we de naam van Ottoline van der Zee. Wij bidden voor mensen die in het nauw zijn. Ook voor alle mensen die werkloos zijn geraakt. En problemen hebben door de corona. Wij denken ook aan de mensen van bedrijven die door de vogelgriep zijn geraakt. En Heer, zo brengen wij alles bij u en vragen u, wees bij ons. Leid ons op uw weg en geef ons uitzicht. In de stilte willen wij zeggen wat een ander niet voor ons kan zeggen. En luisteren naar uw stem. En met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel bent, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alsook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst. Fijn dat jullie hier allemaal zijn gekomen om dit samen te beleven. Fijn dat mensen thuis met ons verbonden kunnen zijn. En zo mogen wij gaan. Als laatste lied zingen wij Gaan met God. Dat is een Nederlandse en een Friese versie. We zingen ze mooi onderop. We beginnen met een Nederlandse couplet en dan een Friese. Oh ja, je kan het zien op de liturgie, maar je kunt ook gewoon luisteren. We gaan nu dat lied zingen en ik wil voordat we straks weggaan, wil ik ook zeggen tegen de families, jullie mogen straks de kaas meenemen naar huis en een roos meenemen naar huis. En we hadden jullie natuurlijk heel graag een kopje koffie aanbieden, maar dat gaat op dit moment helaas niet. Maar wel heel fijn dat jullie hier allemaal gekomen zijn. Wij zingen ons laatste lied. Oh
jullie mag.